Dit is onze primeur voor Omroep Friesland met de nieuwste song De Wereld. Elke keer als ik naar het journaal kijk, dan denk ik, wat is er toch aan de hand? Ja, ik ben Christian Span, 36 jaar en gitarist en bassist en pianist, tekstschrijver van Bentelen Westral. Ik ben Claudia Span, 73 jaar, de zangeres van de band Lumestral. Ik ben Frans Span, drummer en 77 jaar. See you walking through the streets, hear your voice, so tender sweet. Ja, daar is mee begonnen daar in het bejaardenhuis waar mijn moeder zat toen. En toen uiteindelijk zei ik van nou, dat vonden we zo leuk. Dus laten we het doen. En toen zeiden de mannen van, oh, als je naartoe en dan komen er allemaal mensen kijken. Nou, ik zei, en? Ik zei, daar leer je van. Onze toekomst is de toekomst. Verandering zit in ons allemaal. Ja, we waren heel gedreven. Ja. Heel gedreven daarin. Ja. En ik zei ook van, dat zeiden zij ook van, hier moeten we gewoon mee doorgaan. En zorgen dat we dus eigen nummers krijgen en dat het steeds beter wordt. Ja, en toen heeft hij de tweede cd gemaakt. Met die moeilijke naam, hoe was het ook alweer? The New Explosive Change. Ja, en daar staat Paradise in. Ja, dat staat Paradise. Nou, dat hebben we geweten. En toen werd het helemaal gek. Dat hebben we geweten. Die speelden we op een aantal 7, maar 8 dat keer. is uiteindelijk dat heb ik van de week ook tegen de man nog gezegd. Uiteindelijk is dat heel jammer dat daar niets mee gedaan is. Nee. U had het gevoel van, hey, dit kan onze doorbraak Ja, worden. Juist, dit kan onze doorbraak wezen. En omdat het nummer, nou ja, iedereen vond het mooi. Ik had het even gehad. Ik vond het heel mooi. Ik vind het nou weer heel leuk om met de band. Maar ik had het in die periode even gehad. Want onze mascotte, dus die vorige hond, die hangt daar op de foto. En dat was een mascotte, die ging ook altijd mee de studio in. En die overleed op 15-jarige leeftijd. En toen was ik er helemaal even vanaf. En toen zei ik, goh, wat een gedoe altijd om die band heen. Want als je optreedt, je moet zelfs beveiliging bij je hebben. Want we hadden op een gegeven moment beveiliging mensen bij ons in Muziekcentrum Schaaf. Hoe fijn is het dat jullie nu weer openlijk bezig zijn? Dat is heel mooi weer. Ik zou ook een beetje wat uit kunnen leggen. Je zou een beetje Bentelen Westral, je zou een beetje kunnen zien dat er waren eigenlijk een beetje 2. Toen begonnen in 2002 tot en met 2008. Toen waren we Engelstalig. Will I ever find my freedom? Will I ever find my hope? Ja, toen hebben we, toen wouden we ook muziek, toen wouden we toch werken aan een nieuwe stijl, nieuwe Nederlandstalige nummers. En dat was ook de reden dat we ook een aantal jaar ook te oud geweest zijn. Ik weet nooit goed wat ik moet doen met de wereld waar we leven. We hopen wel dat het nou weer in de lift gaat. Wie weet. Ja, we hebben natuurlijk. Daar moet je achter staan. Maar één ding, jullie beleven er wel heel veel plezier aan. Ja, zeker. Zeker. We zeggen altijd, het houdt ons van de straat.
Doei!